3, 2, 1. Laat me vallen. Het is GroenLeven geworden. GroenLeven zonne-energie. Ik ben vanaf mijn 12e supporter van Heerenveen. En we hebben daar prachtige dingen beleefd. En dat wij dan nu op het shirt mogen staan is heel bijzonder. Bauer wordt er emotioneel van. Jarenlang op de tribune zijn club stiepje als supporter en nu als sponsor. Zijn bedrijf GroenLeven bestaat nu 4 jaar en is vestigen op het Heerenveen. We zijn op dit moment het enige bedrijf in Nederland wat zelf zonneparken bouwt. Dus de leest er een proto in de kranten, maar er is er in Ameland bouwt, dat er een buitenlandse partij bouwt en wij hebben 2 bouwt. En daar ben we op het moment druk mee. Daar staat een rij van in de planning. Zeg maar. Voor de voetbalclub komt er hier een eind aan een ziektocht die het net makkelijk weer. De oude sponsor Unive had 15 jaar op het shirt stingen van de man waar de nieuwe tenues presenteert. SC Heerenveen is wie is mijn GroenLeven. Goeie klik, goede energie tussen ons beiden. Jong, ambitieus bedrijf, komt hier uit Heerenveen. Draag Heerenveen een warm hart toe. Dus ja, dat zijn allemaal van die elementen. Als je een ideaal plaatje mag opschrijven, dan komen die elementen allemaal naar voren. En dat hebben we nu gevonden bij GroenLeven, dus dat is prima. GroenLeven is van doel het parkeerterrein buiten het stadion aan te pakken en dwarsem te mijtjen. Wij bouwen carports. We hebben bij de TT het grootste carportsysteem van de wereld gebouwd. Het is 4,6 kilometer carport. Het staat nergens in de wereld. En dat ken je ook. Dus uiteindelijk een carport waar we zonnepaneel oplezen. Nou, daar ben een parkeerterrein heel geschikt voor. Heerenveen heeft het duurzaamste stadion van Nederland. Dat weten heel veel de meesten net. Nou, dat sluit hartstikke mooi bij ons aan. En daar kunnen wij hun in helpen om dat verder te doen.